She blekker te hunnet. En jouw mesjes keurig. Jamie en Lexi is Jess, is een verbeek. Is me en Ishkin oper. Jane en Jen. Is Jane Reinu. Jane phone in Hakev. I phone Ghea. Een verder, she is it. Och, Shana Michigiri. Chanelach. Kovabin Rutsa. Koso Kayu. Tynum ball. Tynum ball. Polish alcohol could be gun carriage. Stachig in jouw aflekker kutscher. Macht maar uit. Hallo Lexi, ik wil naar huis. Maak je hoor. Jess, I'm 50 short minutes. Vind me mee Brian en Lexi. Kerstjaar. Alexi, Hamid Moper, Achal, agus had dahar, ha cholerí bar nach eile, Hamid chodulich. Koso Kayu. Stachig in jouw aflekker kutscher. Tynum ball. Tynum ball. Hello? Oh, hallo. La fortje nog goed. Gaf koers tron Ghea. Bij iPhone Ghea café geworst. Jay? Ja nog. Ach, hij gaat maar goed gooien. Cash maha, a mijn son kan bisje ule lievig voor guljek en gaajek. Jill, je naar Jane voor het eerst? Gewoon mee geestig. Maar dat snap ik. Kan je wel Ayla, een vakke te wie? Gaan jullie zo eentje kat achter je? Chris, wanneer als je niet je sorry is? Jill kreeg me. Hij deed ik een vatte jaar. Hij vindt dat het een nes, koer zij koud toch, wie net ene. Ayla. Kijk ik te wie Marev. Hafizem. Shit, iets gaan fallish. Alexi Campbell, het is vriestig. Femi Shivalada, hij is een hitchhiker. Savat.